geen groeten aan oma. Ik doe de groeten aan mama, mijn vader, Ans en René en Frans Wouwen natuurlijk en Hidde. Ik ben Kasper en ik doe de groetjes aan papa en mama. Hallo, ik ben Marijn. En ik doe de groetjes aan mijn vader en moeder. Ik ben Jeroen, ik kom uit Zeist en ik wil graag de groeten doen aan mijn moeder, mijn vader, mijn broertje, mijn opa en mijn vriendin Jara. En aan opa en oma. Wij doen de groeten aan onze familie en onze oma. Wij doen de groeten aan Esther en Rachel. Groeten aan papa. Ik ben Jara, ik kom ook uit Zeist en ik wil groeten doen aan mijn moeder en aan mijn zussen. Ik ben Rob Wenneker en doe de groeten aan mijn moeder en mijn zusje. Ik doe ook de groeten aan oma en aan ons vader en moeder. Ik ben Michael, ik kom uit Groningen en ik wil de groeten doen aan mijn broer en mijn hond en mijn moeder.